Vanuit de verkiezingen gaan we even terug naar een onderwerp waar het vorige kabinet zich vooral mee bezig hield, namelijk de toeslagenaffaire. Duizenden mensen zijn door de Belastingdienst onterecht beschuldigd van fraude en met enorme schulden als gevolg. In opdracht van de SP heeft fotograaf Bert Teunissen een fotoboek gemaakt over de toeslagenaffaire. In dit boek krijgen de slachtoffers van het schandaal een gezicht. Momenteel is er een expositie op plein 44 waar een deel van de foto's te zien is. Ja, dit zijn 8 foto's uit het boek Weggecijferd, teruggevochten. Het zijn foto's gemaakt door Bert Teunissen, fotograaf. Om eigenlijk de mensen die getroffen zijn door deze toeslagenaffaire en zwaar getroffen zijn, een gezicht te geven. En door ze te zien hopen we dat dit niet vergeten wordt en dat mensen dit ook anders beoordelen. Fotograaf Bert Teunissen heeft de toeslagenaffaire op de voet gevolgd. Hij heeft de gedupeerden van het schandaal op een persoonlijke manier vastgelegd. De foto's zijn trouwens allemaal bij de mensen thuis zelf genomen. Dus de fotograaf is erheen gegaan. Indrukwekkende sessie die gehad heeft ook. Want het grijpt je ook aan om zo'n fotoserie te maken. Want je ziet de situatie achter de mensen en je ziet de mensen recht in de ogen. Door wantrouwen bij de kindertoeslagenaffaire zijn hele families uit elkaar gevallen. Kinderen uit huis geplaatst door de stress, door de schulden die er ontstaan zijn. Want we hebben het natuurlijk niet over kleine schulden. Mensen zijn enorme schulden geraakt en dat is ook nog steeds niet opgelost. Hè. De expositie op plein 44 heeft één duidelijke boodschap. Dat dit gewoon nooit meer mag gebeuren. Dat is heel duidelijk. We hebben natuurlijk gezien dat door die toeslagenaffaire een kabinet gevallen is. Daarna hebben we ook weer gezien dat hetzelfde kabinet even leuk weer opnieuw herkozen is. Dat is triest dat gebeurt. En de boodschap is denk heel goed na over op wie je gaat stemmen de 22e. Want dat is gewoon heel belangrijk, de keuzes die je maakt. En zorg dat er geen mensen komen te zitten die voor een verkiezing van alles beloven en na de verkiezing het gewoon niet namaken.